De Côte d'Azur van Friesland, oftewel het strand van Makkum. En wat is nou meer vakantie als lekker onder het strand te lezen in de zinnen, maar een goed boek erbij. Maar ja, als je net een boek hebt, dan ga je naar de strandbibliotheek en daar helpen we je uit. Volgens mij hadden we net zo druk onderhouden vandaag. Nee, klopt. Nee? Nee, we zijn net open, net 2 weken. Dus ja, en het weer is nog niet echt heel geweldig. Dus het strand is soms echt drijfzand. Ja. En dan komen er geen mensen meer. Hoeveel boeken heb je nou? Nou, iets van 1000, dacht ik. En we hebben Duitse boeken, een hele kast vol. En heel veel kinderboeken nog, ook Duitse kinderboeken. Een paar tijdschriften, hier. Ja, ik zeg zelfs Friese boeken. Ja, klopt. Vriend van de Velden. Ja. Die wordt net zo volle Nee, die Komen net voor vriezen. Nee, klopt. Willen jullie het voor een dagje meenemen? Want dan is het gratis. Dan moet je even een kaart invullen met je naam erop en zo. Komt het nou echt wel eens voor dat mensen de boeken net weer ombrengen? Ja, niet zo vaak. Nee? Nee, bewust eigenlijk op vertrouwen. We hebben alleen maar een kaart met wat gegevens. Dus, en nou ja, dat wordt dus gehonoreerd. Om 5 uur zijn we dicht, dus dan moet het terug zijn. Ja. Oké, alsjeblieft. Dankjewel. Hoi. Ik wil die slaan. Oké. Nou, veel spaas. Dan doe je dit voor het trainen hier. Ja. Is het leuk werk? Ja, het is heel leuk. Ja. Het strand. Het is eigenlijk gewoon de dosis strand van mijn vakantie heb ik al binnen. Ja. En ja, het is gewoon heel gezellig. Het is een lekkere vakantiesfeer, iedereen is blij. Nou, nu het klusje voor op regenachtige dagen de biep vegen. Ja, dat is wel iemand stromen zitten natuurlijk. Ja. Nou, het is zo goed als kind. Nou, mooi. Mag je wel even pauze nemen hoor. Oké, nou dan pak ik er een boek mee. Oké.